Goedemiddag, het is 4 voor, dit is Joert. Bij een grote brand in Haas is vannacht een bedrijfsgebouw voor een grutpad in de Jeskelijn. De helft van het gebouw, met erin een boekenopslag, baande aan. Brandwacht en de politie wienen gauw te plak onder Marconi-stritten, maar het was duidelijk dat een grutpad van het gebouw net meer te redden weer. In dat gedeelte wienen een soort boekenopslijn van uitjouwer Shalom uit Haas. Die binnen alle keer verlengd in. Het orenpad van het gebouw kon tot de brandwacht redden worden, omdat er een brandwarmende skiering inbouwd is. We zijn even naar binnen geweest, maar de weekend half nummer. Dus we hebben verder een offensief inzet aan de boetenkant. En we hebben van de eigenaar teruggekregen dat er een brandscheiding in het pand zit, die halverwege. En daar hebben we toen snel op inzetten kunnen en daar hebben we het pand houden kunnen. Dus de helft zit er nog en de andere helft is uitbrand. En het is goed te zien wat het vuur onruchten had. Hoe groot de financiële skeer is nog net bekend. De adellijke elementen in Frieske Tjerken, likos herenbanken en rouwborden, zullen opknapt worden. Vanmiddag waard in de Tjerken van Hegebeintem een speciaal fonds daarvoor oprichten. In dit fonds is door de stichting Praalgraaf Menno van Koehoorn in Wiekel een bedrag van €20.000 start. Maar er is volle meer nodig voor het opknappen van saneerd adellijk erfgoed. Dat fonds is tegenwichtig, want het betreft de herinneringen aan de adel die hier Tjerken en Wenne had. En wat er van oer is, dat moeten we eigenlijk goed zien te conserveren voor de toekomst. Justitie is het 4 uur celstraf en TBS onder betingsten in een 30-jarige man uit Drachten, die verdacht wordt van deerslag op een 46-jarige snitser. Goed en Jelien waard het slachtoffer deervoen in een wenning op het Jereveen. Op dat stuit wie in de treien maal in het huis, waaronder de vertochte. De dragster wordt ervan vertocht onder invloed van drank het slachtoffer sabot, skopt en slijn te hebben dat er stoorn is. In Drachten is van de morgen een goudhandelaar aan het Raadhuisplein opvallen. Krijgt na alvoeren rond 2 maalje met bivakmutsen op de zaak binnen. Onder bedreiging van een wapen eerst in de 2 jild. De politie had de ziekenactie op touw zet en 2 maalje onhouden die bivakmutsen ophielden. Maar laten die blikken dat die niet met de oerval te krijgen hielden. Na 40 jaar had Kolm geen theater meer. Juste joen wie de allerlaatste vaststelling. Voor het eerst zo'n tierden stiet er weer eens een regen voor de kassa in de Kollen. Maar zelfs de laatste vaststelling van theater rekken net uitverkocht. In Kolm en omkrieten is dat correct het probleem. Er komen te meer mensen op het theater, cabaret en de muziekhal. En daarom houdt het op. Het is heel jammer voor deze regio dat dit het einde is. Dat vind ik griezelig spijtig dat dat zo is. En waar zie je nou heen? Ja, dat weten we nog net. Als we het voorstellen met de soms de Drachten of naar Ljouwert. Dokkum is misschien nog de eerste dichtbij, waar we misschien herkennen kennen. Kaartjes voor het festival Into the Great Wide Open op Vlieland binnen Joert in heeg tempo verkocht. Binnen een uren, wie alles wordt. Nog net eerder had Into the Great Wide Open Sagau uitverkocht geweest. De verkoop van 4.000 kaartjes begon van de morgen om 10 uur op internet. En in een paar minuten werden de tickets claimed. De aanhandeling worden daarna nog even. Op de 4e editie van het muziekfestival op Vlieland staan begin september onder andere de bands Frans Ferdinand en Warpaint. Na 3 oorwinnings op regen spelen Cambuur justerjoen de zwiere uitwedstrijd in FC Eindhoven. De Ljouwerters willen zelfs bijblijven in de top van de Jupiler League, dus binnen de punten belangrijk. Cambuur moet in Eindhoven eens de goede lijn van de laatste 3 wedstrijden terug zien te zetten, maar dat valt zelfs net maar in de nummer 3 van de Jupiler League. De eerste helft amper kansen voor beide ploegen, maar hier is wel een grut in de maak. Van Bellen had hem voor het inzitten, maar mikte een mooiste goal van Robert de Loeke. Dit weer de mogelijkheid was voor Eindhoven om op vastsprong te komen. In de tweede helft komt de vastsprong de Liekwold van Cambuur. De paas is van Boksel, de prachtige actie van Schepers en, zocht naar dit schot, schitterend. 1-0 na 50 minuten speling, Cambuur op vastsprong. Mooie beweging ook van Schepers en maar de jochter helpt er heel doeltreffend uit en Cambuur dus op 1-0. Maar langs hoe die vastsprong net steen bleef, want dit is 4 minuten later. De paas van Lucius op Kots van der Laan wat de onvaller van Eindhoven net aan te pakken. En hij bepaalt de eindstand Eindhoven-Cambuur op 1-1. En dan nog het waar. Joen vannacht betierden Rijn. De temperatuur die zakt naar een graad of 6. Morgen wordt de meest bewolkte dag, met uit en toch wat zinnen, maar er is ook kans op een buiken. Het wordt 9 of 10 graden en er staat een matige, ontkrachtige westenwind. En ontzaf je deze Joert, dadelijk keer nog zin naar Heer, Regionet en Tom Ketiert. En om zijn zoren is er weer een nijjoert. Graag tot dan.